Mijn naam is Martin de Bruin. We zijn hier bij LG Flowers. Dit is een gerbera-bedrijf. Dit is een van de locaties daarvan. In totaal telen wij op 12,5 hectare gerbera's. Wij hebben hier last van trips, eigenlijk al zo lang als we deze teelt doen. Dit hebben we altijd goed kunnen ondervangen door toepassing van chemische middelen. Alleen de laatste jaren is de ambitie toch steeds meer om zonder deze middelen te telen. Dus de uitdaging wordt wel groter. Mijn naam is Koen Merkes en ik ben werkzaam voor het internationale IPM-specialistenteam van Biobest. Trips is een grote uitdaging in gerbera, zeker ook in andere sierteeltgewassen. De aanpak voor trips die kan eigenlijk heel erg verschillen afhankelijk van welke soort trips het is. En wat we met name in de sierteelt zien is dat waar we vroeger vooral last hadden van Californische trips, dat we nu eigenlijk steeds meer nieuwe tripsoorten zien. En omdat niet elke trip zich op dezelfde manier laat bestrijden, kan ook het advies per trips eigenlijk verschillen. En daarom is het allerbelangrijkste om eigenlijk, te weten welke trips er in je gewas zit, welke soort het is. Wij doen hier elke week een scoutronde. En aan de hand van die scoutronde bepalen we of er druk in het gewas is en of deze druk problematisch is. Op dit moment is de grootste uitdaging om de bestrijding van trips biologisch te gaan doen. Wij hebben hier de ambitie om zoveel mogelijk chemievrij te zijn en daarbij hebben we wapens nodig. En we hebben een paar wapens, maar we hebben er meer nodig. Nou, een steeds groter wordende uitdaging is eigenlijk het toenemen van invasieve tripsoorten. En deze invasieve tripsoorten komen vaak ook op het blad voor, waar de Californische trips voornamelijk richting de bloemen trekt. Nou, de roofmijten bestrijden ze helaas ook niet altijd. En de roofwans aureus trekt ook vaak naar de bloem, waardoor eigenlijk de invasieve tripsen op het blad soms vrij spel hebben. In gerbera hebben we het met name te maken met de Californische trips en de echinotrips. De Californische trips kunnen we redelijk onder controle houden met biologische middelen, de echinotrips nog niet. Een van onze uitdagingen voor de toekomst is de bestrijding van echinotrips. Biobest is bezig met de ontwikkeling en de introductie van een nieuw product hiervoor. En ik ben erg benieuwd wat dat voor ons kan toevoegen. Ik ben Ines de Kraker, ik ben productmanager bij Biobest en in mijn rol help ik eigenlijk met de ontwikkeling van nieuwe producten. Trips is een heel groot probleem bij veel van onze telers en vooral de opkomst van invasieve bladtripsen is een heel grote uitdaging voor telers om hun gewassen schoon te houden. En dit heeft ons eigenlijk bij Biobest gedreven om nieuwe oplossingen te ontwikkelen. En zo is ook de ontwikkeling van Vespiformis gestart, eigenlijk allemaal bij de klant als startpunt. En zo zijn we tot een nieuw product gekomen. Vespiformis System is een rooftrips, Franklinotrips vespiformis. Nou, Franklinotrips vespiformis is weliswaar een trips, maar het is dus een rooftrips. En wat deze soort zo uniek maakt ten opzichte van andere tripsbestrijders, is dat hij ten eerste een hele brede reeks aan plaagtripsen aanvalt. Dat hij ten tweede niet alleen het eerste larvale stadium aanvalt, maar eigenlijk alle levensstadia van plaagtripsen. En ten derde dat hij voornamelijk op het blad voorkomt. En juist met deze invasieve bladtripsen is dat de plek waar je hem wil hebben. Franklinotrips vespiformis is goed integreerbaar met andere bestrijdingsmethoden tegen trips. Het is een waardevolle aanvulling op het bestaande tripsportfolio. En zeker ook een goede eerste stap in de richting van residuvrije bestrijding van invasieve tripsen.